Ja, mensen, het is wat. Het is een spul. En dat vind ik natuurlijk hartstikke mooi dat je hem samen machtig opkomt. Ik had dat net verwacht. Ik denk, ja, de meesten zullen denken, ach, nou ja. Dat is geest, hè? Plaatsje. Maar ja, het is goed dat je in de crisis als er ergens iets vergees is, dan mag je erin natuurlijk. Zo. Juist. Nou, hier staat het spul. De cd's, die komen er zo uit te zien. Het is een boekje, mooi cd erin. Dat ziet er mooi uit. Ja, dat vond ik gek. Dat hebben we een heel soort vliet op die om dat een beetje leuk te verpakken. Gewoon zo'n plastic dwarsje. Is ook maar een plastic dwarsje. Dus, en dan moet het spul aan je mooi. Want je thuis brengt het niks op, dus het moet verkocht worden straks. Wat dat al hier in de kangoe dan, eerst? Hij? Wat hè? Wat dat in de kangoe? Doerde zie ik het graag dicht bij huis. Het mooitje van de cd wie en ik een muzikaal familiebarn. Zowel zo'n riemer, succesvol producent, als zo'n Joitse, student aan de popacademie, wien bij de opnames belutsen. Ja, dat is toch ook een aandeel heeft in de cd van Inhard. Ja, dat klopt. Ik ga, hier noem ik MyDrumd. Als ja, een stimulerende basis is maar er even onder terug. Voor hier noem ik hem mooier. Dus vandaar dat ik even MyD in ga. Is er weer maar in hard werken? Ja, net werken. We spelen natuurlijk wel eens wat samen en zo. Want ja, we hebben heel veel instrumenten, dus dan pakken we zo'n gitaar en dan gaan we even samen zitten en dan spelen we wel even. Maar nog nooit er optredens of dat soort dingen samen doen. Aangezien we nogal in verschillende muziekrichtingen zitten. Ik zit in een metalband zeg maar, als drummer. Maar het zijn wel meisjes kijken heel veel elektronische muziek op Popacademie, heb ik dat ontdekt. Maar ja, wat mijn huid doet, daar ben ik eigenlijk net echt mee bezig, zeg maar zelf. Maar ik vind het wel heel leuk. Is het idee dat de gang naar de studio van Inhard een beetje een moeizame gang weer? Ja, ik weet net, hij moest er gewoon even komen, zeg maar. Hij hier wel een heel soort noemers. Toen zijn site online kwam, toen pas zeg ik een lijst met noemers. En toen dacht ik, oh, heeft hij eigenlijk zoveel noemers? Dat wist ik helemaal net. Omdat hij 2 LP's is uitgebracht. Maar ja, het weer nou in één keer, meestal zei hij van ja, van Jess neem ik wel eens een keer een cd op. Nou, dat ging wel jaren zo. Maar in één keer weer de knop om en toen zei hij, nou ja, ik doe het gewoon. Met het volgende nummer krijgen wij versterking van uw lokale hardrocker en die zoon Jeitse. Hij doet het heel graag, zei hij. Maar hij moet hem wat verrekt inhouden. Oh. Kom meesken ga je bandjes van sigaren. Of pastzegels of bierviltjes van veld. Doe je? Ja. Waarom hebben wij 20 hier op een cd wachten, man? Nou, dat weet ik eigenlijk niet, maar 20 hier op cd wachten, klinkt het zo raar. Als je die versjes winnen al wel, ja. Dus een heel soort mensen hadden wel kennis van hem kennen en dat jaren kennen. Maar wie net al hier verslaan. Oh ja, dat heb ik nou ook maar eens doen. Is het wel belangrijk dat het gebeurde? Ik vind het net echt belangrijk. Het is wel leuk om dingen vers te lezen, maar ik vind daar gaat het net om. Ik vind punt 1 bij dit soort muziek is dat je mensen kan wat vertellen. Wat jaren later. Daar gaat het om. En net om wat het verslijn is. En waarom is dan toch uiteindelijk de gang naar de studio maken? Omdat een hoop mensen die daar wel naar vragen en die stellen dat wel op prijs. En dat snap ik ook wel. Dus dan doen we dat nou een keer. Hij doet er natuurlijk wat misschien, maar het is toch ja, een heel euvel wat er opbouwt had. Het is toch wel tof dat het gewoon er is en gewoon verslijn wordt en dat iedereen het werkt. Dus ik vind het inderdaad wel belangrijk dat er een goed cd'tje van komt.
Nou, hij vindt het wel mooi als mensen echt van hem komen, omdat ze dan ook echt luisteren. En zoals hij al zijn had, het is het akoestisch, dus het is wel belangrijk dat ze echt van hem komen en echt van hem komen te luisteren. Maar ja, hij is inderdaad best wel een bescheiden man in die zin. Dat hij, eigenlijk, ik reken hier op zo'n 50. Nou, persoonlijk denk ik dat het er wel volle meer worden die het komen. Dus praktisch is het ook wel om soms net zo bescheiden te wezen, zodat je echt rekening houdt met het aantal zitplakken en zo. Merk je het aan hem dat er wat opgelaten is? Of? Ja, hij is wel wat gespannen, ja. Hij is wel een beetje zenuwachtig, dat is natuurlijk ook wel logisch, maar het is wel een grote dij in die zin. Ja.